Tuath, so was it easy to get picking my you in the town? Well, ich moet hier bulles missen hachen in een keer die ze hier koken. She passed Rouge, 25th September 1915. I was bij 3 division. Wat toen hier ging, is dat het Wallijnje, ik word gegeten tussen jou. Wallijnje, door een Gaelic, Schieskel, gaan het tussen de Gaelic en Zwitserland, Schieskel de Swiss border. Geen moeilijke lee. Wallijnje zijn ze goede paard gemoren waarom ze, wat de vechten je piestig, van de Wallijnje, van Svenny koel in de jongen. Hij is boele smoel hoe je wilt ter Kiev, zo met paard Rouge. Zij dacht je, kreeg de dreid dacht je slaat je, en alleen jammer te gekloos. Zij vallen hem vooral uit de koch goals. Maar gaan ze wat slaghiep, zo'n schoon wijn, tegen de mine en zo ten Joosje, het zijn lang machine guns. Ach, je had nu 3 Scottish divisions, mooi zijn 15th Scottish Division, 9th Scottish Division, and the 51st Highland Division. So you had getting out the ground for your show. Ach, bullet bestumme, so with the 9th Scottish Division, 26th Brigade, sorry, sent from the Coto Comann. I was sent a bullet bewissen, and I can care leave. Leave me show on the building. The 5th Camerons at Lewes. The Coat Loch Hill, on the right were the men from North Uist, Strathspey and Loch Aber, under Captain Cameron. On the left, Inverness, South Uist, Benbecula and Skye, under Major Archie, who fell at the head of his men. Of the first 2 lines went forward and were absolutely wiped out. Line after line was mown down. Of the 760 men who went over the top, only 70 came back. And of the 700 who were killed, you could probably say that 90% of them were Gaelic speakers. Shanna Hacha Cruise, met heel smoeier. I'm smoeier nach toe in de keer zeggen te dier. Ach, alle privaat. We gaan het zo was a black day for Scotland. The 3 divisions, Kirk Mille casualties, 14,000 casualties at Rouge, Halapai. Moeilijk. Zo nu is het ding de waren parag Halapai, ze hier gokken, dan riech ze bij elle, als ze hier gokken percentage-wise. Waren Geheime 60 met de beste is de geheime 60 11%, schuine kernig 12%, de Frankrijk en misschien 14 to 15%, geheime Alpen 27%. Waar een zo goede keer Alpen. Zoals je komische nu de lauwe. Als gaat u dat op zeggen die. Ach, hotel was moeilijk gaan. Misschien moet je kruis moeilijk gaan. Je doe loos, als je doe in de camera die geeft, heb je de white gemaakt. Goed, nog heel zoals, Jean Shaw copy, ik zit de notities voor je zoals. Another 1000 Highlanders wanted for Lochiel's brigade of the Cameron Highlanders. Maar zit, dat zoals je veel ruier, collectief je de schaafkeer te weten maar. So ik kom tough, you know, ik kom tough. Ach, Roetmoore hagen je deusje en in afval de liest. Hier lang een som liest, als je klein meneer, je bomen hamelt, een bomen hamel. Ergens hier een Canadianse dorsig, een Newfoundlanders. Hier gaat die bomen hamel, ergens Gaelic jaren. Ergens hier 51st Highland Division, daar was station in het tegenover. Ergens je aardje hier en je man aan. Zit de memorial hier zijn ik bomen hamel in 51st Highland Division. Hier eigen, ergens hij is Chicago heel zo. Smanne kaarsen en laag haar. Ergens, maar toch ziemlich al reingesch en uit in taschen die Thomas memorials. Schadekammer.
En dan is het toch een memorial bij Sàmhach Hochner in de Gaelic. En de Seaford Highlanders als een klacht die ze weinig als die was schreef dieres op paas. Dus dan is het. Ach, zit maar hach hier in het groot ik bomen helemaal ergens routine goede pachtel aan wat ik nou groot geroet. Je to kuil wallen in je fiep. Een kuil skunde, de tegen op bomen helemaal. In je fiep. En zei je post van mij, maar je ziet die piep, je kan niet kunnen zijn de borstjes van mij. De tegen op bomen helemaal. Routine. Wat nou eigenlijk alleen piepen is hier het gokken, maar ik zou hier zijn tussen gedaan als ik. Waar ik koos meelio. Piepen is hier het gokken. Over aan de zonschik, over aan het. Maar wat ik was, ik ben in de doen je todig. Ik had daar een keer gokken, kroon in de kamer, die kan suspicious met doen, zodat ik hierin maar gietjes. Zijn er wat daar. Dit soort dingen, maar je ziet, vind je aan, ga ik ook een keer uurlijk aan een 19 van mij, een koorstreek. Als ga je te moe gaan eten, ga je bij gokken getogen, jullie zijn. En eten die gezegd in de Austro-Hungarians. Ze kun je het maar, je kunt je ook een jaar te moe met PHW brother. Ja, een PHW als grote zappen, je zijn zo'n pullemoer als je skusserijn. Dus wij kiezen ook de groot in de hostel, zo'n smoelige aan de ballen was je, dus dan ga je te stellen vallen. Wat doen was heet in hostel, maar bij de draad. Dus we maken we tegen ons de gorp, ach geschouwen, die gemiddeld, maar af aan de serie je woon. Dus rustig ik even waarschijnlijk heel geweten. Zoals ik roet, kusten die had ik in de weg. Ik weet niet nog. En ik ga misschien je gewoon een jaar hoor in de kamer en ik zie een jongen bij Kloes. Zitten we je door zo'n zitten hier kruisje met je ga je stegen aan de lijn, dus je gaat met je gokken gaan. En je ziet, ga je zeggen dat ik was gewoon. Ik zit was een jaar daarvan. Ik zat in kamer in de Uist. Dus hoe je kan onder zijn. Kijk je ook. Dat je zegt tegen mij was een keer. Wat wordt hij? Wat mij schalk? Wat mij gewonnen? Ach, wat? Maar het is veel van het wil dus je de waarin je tier wat toch je geen van af. Je gaat mensen moorden, ach, gaat de hier door je, ook het roet. Als je zegt ja maar, dus veel te raar, kan je zo gokken, hier gokken weet je, veel te raar, kun je al hele stilstaan, vind je het pelen stilstaan, en ik kan het pelen stilstaan, veel te raar, dus Montgomery, Montgomery, veel mensen Montgomery, die weten een speech. On the Berlin, the Gaelic hockey, which of all the divisions of the British Empire that followed me, none was finer than the 51st Highland Division. It's